Het podium in Huisterveen is opgebouwd, de eerste hekken worden te plakskeun en menig wielerhert begint al wat rapper te klopjen. Die treden grote hutfietsers aan bij de profronde in Huisterveen. Het comité wat het organiseert zocht dat de zaken grotendeels op een rit binnen. Voor het eerst als voorzitter, maar net nee. Ik ben al meer dan 15 jaar lid van het wielercomité. We zien er nou uit om er morgen een hele mooie happening van te maken. En alle tarrieringen daar ben we druk met dwaan en dat komt van me. Hutfietsers als Fabio Jacobsen, bergtruiwinner Giulio Ciccone en etappewinnaar in de Tour de France Wout Poels, maar de morgen wel veilig terug het veenfietsen kennen. De tarrieringen worden uitlijnd door Albert Helfrich, de oud-voorzitter van het wielercomité. Waar komt deze auto? Waar komt de start en finish? Het podium en de tribunes, dat wordt van jullie al gedaan. En morgen hier om 7 uur, dan beginnen we met de hekken, de spandoeken en de onkleiding. En dat hopen we om een uur of half klaar te gaan. En dan gaan we als comité er een keer bedel om te zien of alles net zin is en dat het goed is. En dan is het om tol worden, klaar. Een heel tal vrijwilligers zorgen ermee nog voor dat alles wat gebeuren moet, die werkelijk in gang zetten wordt. Het hele evenement stoelt natuurlijk op de ondersteuning van de vrijwilligers die we hebben, de verschillende sportverenigingen. En dan praat je 100 en misschien zijn wel 100, 200 vrijwilligers die ons ondersteunen om dit al mogelijk te maken. Wie die er net, dan hier weer geen profronde in Huisterveen. Om 11:02 starten de junioren en nieuwelingen, om 11:04 de beloften en om 7 uur de profs.